Ik deel de wens van Aruba om ook meer contacten te hebben met de Europese Unie. Ik begrijp ook heel goed de ambitie van Aruba om op een aantal terreinen voorop te lopen in de regio. Met name wat betreft duurzaamheid. En wij zullen proberen vanuit de regering van het Koninkrijk die ambitie te ondersteunen. Bijvoorbeeld door meer contacten in Brussel te leggen. Maar ook door op het vlak van public diplomacy meer te betekenen voor Aruba. Je ziet dat het belangrijk is om de relatie met je buren te koesteren. En Venezuela en Colombia zijn twee hele belangrijke buurlanden van het Koninkrijk. En de Rijksregering zal haar best doen om ervoor te zorgen dat Aruba ook in een prima positie is om de kansen te grijpen in Venezuela en Colombia. En dat is voor ons ook heel belangrijk. Het is altijd een bijzondere moment wanneer wij binnen het Koninkrijk kunnen zoeken naar gemeenschappelijke doelstellingen. En we hebben een minister van Buitenlandse Zaken die ook bewezen heeft de regio heel goed te kunnen exploreren. Ik was bij de ondertekening van de MOU en ik heb ook aan minister Timmermans gezegd dat ik weinig ministers nog van Nederland heb gezien die zo snel de Latijns-Amerikaanse collega's warm kunnen maken voor gezamenlijke standpunten. Dus ik geloof dat wij gezamenlijk, ook op basis van de nabijheid van Aruba aan de regio, met ook natuurlijk het gezag en de respect die er in de wereld is voor Nederland, dat wij veel samen kunnen. En bezoek aan Venezuela en Colombia hebben ook bewezen dat verschillende gezagdragers die in het verleden wat moeilijker te bereiken waren voor ons eiland, maar toch heel belangrijk voor beslissingen die we moeten nemen in de toekomst, dat met de delegatie waarmee we waren gekomen uiteraard het